Al sinds vanmorgen vroeg is Basel oranje gekleurd door de vele tienduizenden supporters die naar de Zwitserse stad zijn getrokken. Bij het Sint-Jacobpark in Basel dus staat Tom Egbers. Tom, goedemiddag. Hoe verloopt het Oranjefeest bij jou? Dat verloopt al uren, al eigenlijk sinds afgelopen nacht. Wij zijn sinds gisteren in Basel. Dat waren om de laatste training van het Nederlands elftal hier te volgen. En toen had je gisteren die wedstrijd, weet je wel, van die Turken tegen de Kroaten. Toen was het al behoorlijk oranje in de stad. En toen die Turken dan via die apocalyptische slotfase alsnog de winst grepen, veranderde het centrum van Basel in een waanzinnig klaksonerende chaos. En dat is eigenlijk tot in de kleine uurtjes doorgegaan. En toen dat eenmaal voorbij was. Dit is niet de bus van Nederland zelf. Dat zou veel te vroeg zijn. Toen dat voorbij was, toen al, vanaf dat moment, 6:00, gingen de Oranjefans die hier kennelijk rond middernacht waren vertrokken en hier aankwamen weer feest maken. Dus dat is eigenlijk een buitengewoon onrustige nacht geweest. En dan moet je bedenken dat het hotel van de spelers van het Nederlands elftal pal in dat centrum ligt. Dus ik weet niet wat voor nachten die precies gehad hebben. Maar om je een beeld te geven, laten we dat maar meteen doen. Een beeld van hoe het er in Basel uitziet. Kijk, de beuk erin. Dat is ongeveer het gemoed. Dit is 20 meter hoog, dit ding. Schitterend. Staat in het centrum van Basel. Dat is het gemoed van de oranje supporters. In positieve zin dus. We gaan er weer een schitterende dag van maken. Nou, je weet, bij de wedstrijden in Bern waren ongeveer 50.000 Nederlanders. Het zijn er nu meer, hoor. Het zijn er echt meer. Volgens de laatste berichten zijn er op dit moment in het centrum van Basel 80.000 Nederlanders. Alleen in het centrum dus. Hè. En de situatie is zodanig dat de politie het centrum heeft afgesloten voor mensen die nu nog het centrum in willen. Dus er kan niemand meer bij. Je moet bedenken, in deze stad wonen 170.000 mensen. Dat aantal is vandaag gewoon verdubbeld met deze oranje wezens, zeg ik dan maar oneerbiedig. Deze over het algemeen geweldige oranje supporters. En heel af en toe zie je er ook een plukje rood-wit-blauw van Russische fans tussen. Maar die zijn zo ongelooflijk in de minderheid. Nou goed, straks is hier die wedstrijd. Zoals je zei, 8:45 is de aftrap. Kunnen 40.000 mensen in het stadion. Ik denk dat meer dan de helft oranje gekleurd zal zijn. Maar goed, dat zullen we afwachten. En de vraag is natuurlijk hoe oranje zal gaan spelen. Met welke opstelling. Ik denk eerlijk gezegd dat dezelfde basisopstelling zal zijn als die tegen Italië en Frankrijk. De eerste twee wedstrijden van dit EK.